Que Dios planta para abo. Wat Gods plan is voor jou. Pastor quizás va pensar que Want te aqui na misschien Bahia. dacht je, tot hier ben ik gekomen. Pero me que sabe que Maar Dios ik tem wil je mais para. vertellen, er is meer voor jou. A nossa papia, nós Vandaag continuar spreken we papiando over, we gaan verder op de reino de cielo de koninkrijk van de hemel da agricultura. is een landbouw. Van in Genesis capítulo 1 versículo 28. We gaan naar Genesis 1, 28. Dios su plan para a humanidade. Gods plan voor het volk. Skins que be als je nooit zaait, zal je nooit oogsten. Als je Dus nooit als je lekker naar de zaait, PowerPoint nakijken. Als je nooit zaait, zul je nooit oogsten. Se nunca bono sembra, Als je nunca nooit lo bono cosecha. zal je nooit oogsten. Etera aqui nada simbolicamente pone, Dit is hier symbolisch gezet. e da queda durante el momento que nós estamos falando de sembramento e Het cosechamento. blijft zolang wij praten over het zaaien en oogsten. É importante Het is belangrijk para nós compreender dat we o begrijpen princípio de principe Dios. van God. que Deus planta Wat para Gods nós. plan is voor ons. Deus tem um plano para você. God heeft vele plannen voor je. Pero me queda pensei sempre me papa de plano de Deus. Vandaar altijd wanneer ik wil gaan praten over de plan van Para gente God. também me gusta bij de Voor começamento. mensen ook wil ik naar het begin. Então pensei rapidamente, eu picortico, me dou Het gaat snel, mostrava heel que kort. Deus Kijk, planta je para laat nós. zien wat Gods plan is voor ons. Que Deus planta para abo. Wat Gods plan is voor jou. Pastor quizás vai pensar que Want até aqui misschien na dacht je, Bahia, tot hier ben ik gekomen. pero me que sabe que Maar Deus ik tem wil je mais para. vertellen, er is meer voor jou. Mas que bonota quer. Ook al geloof je dat niet. Você de como saco bonota quer? Weet je waarom ik weet dat jij dat niet gelooft? Você bonani bisa Want amen. je hebt niet eens amen gezegd. Sei que me monta quer, você Dus se dat bota betekent quer não dat vai je bisa niet gelooft, amen. anders had je amen gezegd. Tem na Bahia, Tot daar ben je gekomen? não tem nada mais para de Is vida er aqui. niks anders voor jou in dit leven? Não tem nada mais. Is er helemaal niks meer? Tra, brincar, Werken, comer, thuiskomen, dormir, lanta. eten, slapen, That's weer it. opstaan. Is dat het? Bobida do pilaf. Je leven is heel erg saai. Mi vida tem action. Mijn leven heeft Mi actie. vida tem drama. Mijn leven heeft drama. Mi vida tem adventure. Mijn leven heeft Mi vida avontuur. tem romance. Mijn leven heeft Tem science romantiek. fiction também, né? Ook. Mi vida tá variar. Mijn leven is Mas gevarieerd. ora você cristiano, mi vida tá Want variar. wanneer je christenen bent, is je leven Não gevarieerd. todo dia tá lanta assim oração. Het is niet als elke dag Kiko. opstaan, No. bidden, dit doen, dat doen. Nee. Tem situação anda bem ribabo. Er komen situaties op je af. Tem costa que tá se dolor. Er komen dingen die je pijn doen. Rende tá para ribabo. Mensen die praten Costa over tá se je. tristo. Dingen maak je Rende tá verdrietig. lagabo na caia. Mensen lieten je in de steek. Pero vida tá tushiro, Maar het mano. leven is heerlijk, broeders Mas é en bonita zusters. mesmo. Heel erg mooi. E colorido e variar. En kleurrijk E en nunca gevarieerd. vida no wordt traha En para nooit que is dá een leven gemaakt caminho. om op één plek te blijven. Nunca minda bono, nunca minda in Bijbel. Hende no chega Nergens lugar in de Bijbel anto muri nang, is anto er nada op mais een plek passa. gekomen en zijn ze dood gegaan en is er niks meer gebeurd. Sempre Deus tem um plan. Er is altijd een plan geweest van Sempre God. Deus tem algo mais. God wil altijd wat meer. Sempre Deus tem assim mais que hende ei. God wil altijd meer doen met die persoon. Anto bibia ene não tá compreender. En vaak begrijpt die persoon het Mas só niet. tem nos tota mira onde Deus que riba nos. Want soms zien wij niet waar God ons wil brengen. Você quer me saco we den 2018 lo mira tigutana na Holanda? Denk je dat ik wist dat ik in 2018 hier in Nederland had moeten Minta zijn? sa. Dat wist ik niet. Nos não tá sa. Wij wisten het niet. Ora não saia sa. Toen we het te horen Nos kregen, di amen, sim senhora, zeiden we tá nos amen, aqui. ja Heer, hier zijn wij. Tem coisas que tem que seguir passa. Er zijn dingen die moeten gaan E gebeuren. nós não sa. En we weten Tá niet. segundo Deus tá guia nós. Zolang God ons Nós leidt, tá sa. krijgen wij dat te Pero você weten. coisa amesinha. Maar weet je, ik heb één ding geleerd. Me dá um cas, Ik had een huis. e tava tem 3 câmaras. Hij had 3 kamers. Depois, Daarna malaga casa hoje com 5 câmaras. heb ik de huis achtergelaten met 5 kamers. 5 câmaras grande. 5 grote E kamers. balcão. En een balkon. Você sabe como? Weet je waarom? Mas o segundo me trabalho, Want naarmate dat ik ging, a vida tava a cambiar. veranderde het leven. Nós estava a multiplicar. We waren Isso aan het multiplicar. We waren aan het vermenigvuldigen. Nós começamos nós dois. We begonnen met z'n tweeën. Depois nós subiram nós 3. Daarna werden we 3. Depois nós subiram nós 4. Vervolgens 4. Depois nós subiram nós 5. Daarna 5. Nós subiram nós 6.
Daarna 6. Nós chega no 7. En we zijn bij 7 E nang aangekomen. nos corta tu stekker. En daar hebben we alle stekkers eruit Saca turfe getrokken. corriente. Alles eruit getrokken. Pero nós multiplicar. Maar we hebben vermenigvuldigd. Pasom Dios di vai multiplicar. Want God zei, ga en vermenigvuldig. Vai multiplicar. Ga Esse Deus vermenigvuldigen. avisa nós, toch? Dat zei God toch tegen Então ons. nós multiplicar. Dus dat hebben wij gedaan. Então esse item escrito em Gênesis En dat 1:28. staat in Genesis 1:28 Botine de mo geschreven. Bijbel? Heb je het in je Bijbel? Vou lezen para mim. God zegende hen en zei, vermenigvuldig je. Wat had God gezegd? Vermenigvuldig je. Wat moesten ze doen? Vermenigvuldigen. Wat moet jij ook doen? Vermenigvuldigen. En ik heb het niet alleen maar over baby's en kinderen hoor. Pas nu en bisa, non ta casa, pastor man na me multiplicar Zodat ne koi. niemand zegt van, ik ben niet getrouwd, maar God heeft de pastoor heeft gezegd, vermenigvuldig je. No te coita. Dat bedoel ik niet. Ito pa pedir multiplicação punto. Ando Dios abendicionana y Dios avisana. Sea fructífero y multiplicar. Y llena etera y así esa que somete nabo. Y gobernar riba e piscana de la man, riba e parana de cielo, y riba tur ser vivo que move riba terra. Amen. Nós estamos em Gênesis capítulo 9 versículo 1. We gaan in Genesis 9 vers 1. Dios su plan para gente, Gods plan voor de mens. voor die começamento, Vanaf het begin tava para gente multiplicar. was dat mensen vermenigvuldigden. Criação completo, mas terá multiplicar. De hele creatie moest vermenigvuldigen. Bestia, Dieren, mata, planten, gente. mensen. Dios gusta, estima progresso. God houdt van een proces. Pas progresso, Vooruitgang. vooruitgang. Pastor, se Deus não tá gusta progresso, Want als God niet van vooruitgang hield, avance. Lelatra Adam so, dan laga had hij so, Adam alleen gemaakt en hem alleen gelaten. lelatra cacho, Had hij laga een hond so. gemaakt en hem ook alleen gelaten. Pisca, laga Eén vis so. en hem alleen gelaten. Pushi, laga Eén so. poesje en hem alleen gelaten. Pero tinha coisa que Deus gusta pa gente bem junto. Deus gusta pa gente nanta hope. Maar Deus God gusta houdt ervan multiplicação. dat mensen samenkomen, dat mensen veel zijn, dat het vermenigvuldigt. Ela começa com Adão com Eva. Hij begon met Adam en Eva. Ora Adão com Eva se robes. Toen zij dat verkeerd deden, Na maneira Gênesis 9:1. we lezen Genesis 9:1. Y Dios abendiciona a Noé y su hijo Barnán y avisana. Sea fructífero y multiplicar y llena etera. Que Deus avisa? Wat zei God? Volver repetir mesmo coisa que ela avisa. Caba. Hij herhaalde hetzelfde als wat hij al had gezegd. Vai e Ga multiplicar. en vermenigvuldig. vai e llena etera. Ga en vul de aarde. Nós estamos em Gênesis 17 versículo 1 e 2. We gaan in Genesis 16, 1 en 2. Oh, 17, sorry. Gênesis 17 Genesis 17, versículo 1 e 2. vers 1 en 2. Deus é papai primeiro com Adão com Eva. Depois ela papai com Noah e mesmo Hij coisa. sprak dus tegen Adam en Eva en daarna weer tegen Noah. Então aqui de papai com Abraham. En nu praat ze tegen Abraham. Que te bisa Abraham? Agora tempo que Abraham tinha 99 anos, Senhor apareceu a Abraham e disse: Mita Deus Todo-Poderoso, cana-me delante e seja perfeito. E lo me estabelece mi aliança entre Ami e Abo, e lo me multiplicavo masha hopi mes. Agora aqui não vou bisa com Adam com Eva. Deus Nu bisa kan na je zeggen dat genetera. Adam en Eva heeft gezegd, dat God heeft gezegd, ga naar de aarde. Que vou bisa literalmente hayayu anto genetera. Dus heb kinderen en vul de aarde. Noé também vou bisa tabata literalmente hayayu e genetera. Noah is precies hetzelfde gezegd. Krijg kinderen en vul de aarde. Pero Abraham, tá quanto eu lá, ja? Maar Abraham, hoeveel kinderen heeft hij Om gekregen? Maar 1. Pero toch Deus disse é mesmo coisa. Maar toch zei God hetzelfde E tegen também hem. multiplicar. Hij zal het gaan Que men vermenigvuldigen. Deus não está papiando mais de hayamente you. Dus God spreekt niet meer over kinderen krijgen. Pero Deus não está papiando mais de hayamente Maar God you. spreekt niet over het hebben van Ele kinderen. está papiando de descendência de Abraham. Hij spreekt over de nakomelingen van Abraham. Abo também por tem descendência. Jij kan ook nakomelingen hebben. Hasta se bonotin you. Zelfs als je geen kinderen hebt. Bo por tem gente que vai evangelizar. Je kan mensen hebben die je hebt geëvangeliseerd. Gente não que vai sembra de na vida. Mensen waarin je hebt gezaaid. Gente não que vai hibe palavra pe. Mensen waar je het woord voor hebt E gebracht. não lota bo descendência. En zij zullen je nakomelingen E zijn. lobo multiplicar. En je zal vermenigvuldigen. Nós estamos papiando de We multiplicação. hebben het over vermenigvuldigen. Onde está começar? Waar begint O het? sembramento
bisa mi meste sembra. Zeg, ik moet zaaien. Ando mi tava piano di seng. En ik heb het niet over geld. Mi tava piano di sembra de wende su Ik heb vida. het over zaaien in iemands Mi tava leven. piano di bendicionar o rende. Iemand te zegenen. Eta costabo pa bo sembra. Het kost je om te zaaien. Eta costabo tempo. Het kost je tijd. Botigo lanta Je trempang. moet vroeg opstaan. Tem certo simia, Er ta zijn bepaalde certo zaden momento botigo sembra Die op nan. bepaalde momenten gezaaid dienen te Bom worden. pouco é sembra gewoon con kuta. Je kan niet zomaar gaan Bom, zaaien. a vendia den tempo moderno que tem casan, Tegenwoordig in deze moderne tijd não po sembra turora. kan je altijd zaaien. Pero antes não tava Maar tasina. vroeger was het niet zo. Tinha lumina específico. Er is een specifieke Tem maand tempo voor. específico. Een specifieke Botinho tijd com voor. sembra. Waar Tanto je moet espere zaaien. cosecha. En dat je moet wachten op de Tá oogst. pensei da Corsal nós tem fiesta de Vandaar cosecha. in Curaçao hebben wij een feest van de Mas só tem oogst. temporada que tá cosecha. Want er is een tijd van oogsten. Tem temporada de guarda. Er is een tijd van Tem wachten. temporada de silêncio. Er is een tijd van Tem stilte. temporada que semia tá Er boiteira. is een tijd dat de zaad onder de grond Pero tem is. momento que tá sale bem arriba. Maar er is ook een tijd dat hij weer naar boven Anto komt. depois você tá blui. En daarna bloeit E het. tem temporada de cosecha. En er komt een tijd van oogsten. Tá depende de que planta. Het ligt eraan wat je hebt Anto ele gezaaid. bota cosecha. Dat zal je Mas oogsten. contava semana passada, uma planta wortel die me chiquito. Ik heb vorige week verteld dat ik wortel heb gezaaid E toen uma ik klein was. compra semia de wortel passou. En ik heb Quizás de zaad nunca van vou de mirar wortel semia de gekocht, wortel. want misschien heb je het nooit eerder gezien. Portanto, me encontrava coisa. Maar ik ga je iets vragen. Ora, vou planta semia de wortel. Wanneer je een zaad plant Quanto van een wortel wortel, bota saca feijão? hoeveel wortels krijg je daaruit? Ah, segumita zo. Segumita net bata saca. Volgens mij net 1. Se vou planta ciboio. Als je uien zaait, Ora, vou bij kaas, heb wanneer je thuis bent, Passou, ah, we não ga tem ik je les niet de vertellen. biologia. Want vandaag is geen les van biologie. Pero me quepa para estudar coisa. Maar ik wil dat je het gaat bestuderen. Diferente fruta Er zijn verschillende tá vruchten reproduzir diferente. die verschillende dingen reproduceert. Pali bacoba, Een paar bananen. você que tá passando com ora cabe florescer saca fruta? Weet je wat gebeurt wanneer die bloeit en een vrucht uitdraagt? Que tá passando com Wat gebeurt ermee? Tá claro? Dan is het klaar. Depois já não tem nada mais. Daarna is er niks meer. Pero tem outro palo, não? Maar er zijn andere bomen Que tá seguindo na fruta inteira, die inteira na vrucht vida. blijven dragen de hele jaar door. De Pali hele tamarijn. leven door. Tamarijn. Ah, we toen net sabe com tamarém. Vandaag gaat iedereen tamarijn kopen. Toen mas die hebben zo'n komen tamarém. Jullie hebben het al lang niet meer gegeten. Pero wak, Maar kijk, me que mostravo. ik wil jullie laten Me zien. que para mira. Ik wil dat je het ziet. Com chiquita se minha aqui Hoe tá. klein deze zaad is. Bota wak? Zie je het? Bota wak com chiquita se minha tá. Zie je hoe klein de zaad is? Pero den jeito um wortel mas a Maar duas daarin vezes. zit een hele lekkere wortel. Pero se você come se minha aqui, Maar als je deze zaad eet, coisa é ajudar para ontlasting tá mais supel. het helpt je dat je ontlasting soepeler gaat. Pero se você plantar, Maar als je het plant, você que tá passa cubo, weet je wat er dan met je você também gebeurt? come wortel. Dan ga je wortel eten. Tá bom para Die bovo. goed is voor je ogen. Tá bom para saúde, Die para goed is cuero, voor je para curva. gezondheid, je huid, je lichaam. E wortel tem tour é remédio na dengela que não se De medicina. wortel heeft alle medicijnen, laten we het zo Kuboting noemen, mester. die je nodig hebt. Pero para banhele, Maar om dit te ontvangen, vamos se plantar. moet je het planten. Passei para não acta que é cositado. Geef het door zodat de anderen kunnen zien wat het is. O te mag je passei para não acta. Je mag het doorgeven zodat ze kunnen O zien. vai com planteta me na boca. Je mag ook één meenemen en thuis planten. Passou para botar para vensterbank, Want als je op de vensterbank want plaatst, também come wortel. dan komt er geen wortel. Esse é tu seminha de wortel. Dat is een zaad van de wortel. Esse minha aí, Deze zaad, passei para o marangwak. geef het door zodat de broeders en zusters het Den kunnen je tem zien. potencial Daarin zit de potentie para pobira wortel sabroso. om een wortel te zijn, een lekkere wortel. Den je tem potencial Daarin zit de potentie para sacar vitamina nang. om vitamines eruit te Para halen. corpo lo tá bom. Die goed zijn voor je lichaam, die niet goed zijn. Pero se você comer gewoon assim, né? Maar als je het gewoon zo eet, Então assim nada. doet het niks. Então produzir nada. Het doet niks. Kita mas minha é original. Wat is belangrijker? Me que para abomes Ik wil compreender dat je zelf begrijpt quão importante hoe tá belangrijk het is para plantar. om te planten. Para se você não planta, Want als je niet plant, logo não cosecha. zal je niet oogsten. Vicente Bandibo, se você não planta se minha como tem mamãe, Zegt degene naast je, als je niet plant met dat wat je in je hand hebt, bom não também cosecha nada. zal je niks oogsten. Vicente Bandibo, essa aqui. Zegt degene naast je dit. Se você não vai contuendo de evangelho, Als je iemand niet gaat vertellen over het evangelie, não rende não tá bem na Cristo. komt er niemand tot Christus.
Pero se você decidir de que é semia Maar als je besluit te zaaien e plantar, en te planten, logo tra duro, cuidar, dan zal je hard werken en finalmente, zorgen en uiteindelijk dia logo tem een palo, dag zal je een boom hebben cuida dura, hope die fruta. veel vrucht zal dragen. Você não como né? Begrijpen jullie dat? Ora vamos mira palo, você visa bonita, não? Als je de boom ziet, zeg je mooi hè? Pero você, Maar weet je, para mim que ela vira bonita, voordat hij zo mooi werd, esse minha me será vai inteira. moest de zaad de grond in. Juan 2. Johannes 12. Heb je je Juan Bijbel? 2, versículo 24. Johannes 12, Não 24. se lê esse man passar. We lazen het vorige week. Juan capítulo 2, versículo 24. Johannes 12, 24. Quieta bisa, Wat zegt het daar? De verdade, me te boso. Se pepita de trigo não cai de terra e muri, eita, duas coisas de quase. Digo cai, até digo, Twee dingen moeten Muri. gebeuren. Het moet vallen en het moet se você não sterven. muri, Als het niet sterft, para bom mês, voor jezelf, desejo não, eigen paixão verlangen, não, je eigen passies, gana não, je eigen wil, nada não te passa. dan Você quer da gebeurt er pipita. niks. Dan blijf je een pit. Mas nem pipita como tem de mamãe, Net als de zaad wat je in je hand hebt, assim você queda. zo blijf je. Nada também bem febo. Er komt niks uit je Pero voort. se cai a bau e muri, que Maar tá als se je op de bisa? grond valt en mas se sterft, muri, eta duna hope fruta. Que tá passa se muri? wat gebeurt er als hij sterft? Eta bira assim aqui. Dan wordt hij zo. Anto manhã, En morgen o pouquinho fruta não, kan je de vruchten eraf e halen desfrutar de não. en ervan genieten. Pero se você não plante, Maar als je het niet plant, ele não vira nada. dan zal het niks worden. Eta quer pipita. Dan blijft het een zaad. Anto assim nem. En zo Tem cristiana, zijn er christenen yen pipita na casa. vol met zaden thuis. Yen pipita. Vol O zaden nunca na nota planta. die ze nooit planten. Na nota planta niet in een junang. Ze planten niet eens in hun Na nota kinderen. planta niet in een vizinha. Ze planten niet eens in hun Na buren. nota planta den collega de trabalho. Ze planten ook niet in de collega's van Pero werk. aumenta me que Maar encorajado. vanochtend wil ik je bemoedigen. Como cunuquero nang. Tem cunuquero aqui dentro? Als landbouwers, zijn er landbouwers hierin. Laga nos ban sali ban planta. Laten we uitgaan en gaan planten. Para ne debido tempo nos po cosechar. Zodat we kunnen oogsten. Que me rumanang. Dus broeders en zusters, Si esse minha. als het zaad Queda den bomang. in je handen blijft, Enta sirve para nada, vou ser para humano. dan Enta heeft, sirve para het, nada. dan heeft het geen belang. Het heeft geen nut. Me que Daar encorajava is we. goed voor. Ik wil je bemoedigen Me não vandaag. tem nada mais se contava. Ik heb je niks meer om te vertellen. Deus amanda nos. God heeft ons Em gezonden Gênesis. uit Genesis. Adam e Eva multiplicar. Adam en Eva, vermenigvuldig je. Noé multiplicar. Noah, vermenigvuldig je. Abraham multiplicar. Abraham, vermenigvuldig je. House of worship. House of worship. Entendeu Ik ainda? hoor je nog niet. House of worship. House of worship, Multiplicar. vermenigvuldig je. Então vou preparar a terra. En je moet de aarde Então voorbereiden. como nós não podemos tirar assim minha. Je gooit niet zomaar de zaad. Nós temos para dizer também. Daar gaan we het ook over hebben. Vou preparar a terra. Je moet de grond voorbereiden. Vamos se preparar o coração Je moet de harten voorbereiden, para você sembrar. zodat je kan zaaien. Então zomaar você chega bem ta coisa. Je komt niet zomaar en je gooit iets neer. Vou tirar assim. Je kan wel gooien, Pero aí também assim coisa vai passar. maar dan gebeurt hetzelfde. Tinta cai para barranca. Sommige Outra vallen cai para bom terra. op de goede grond, de Otto andere de op de Cariba. slechte grond. Meio de zumpinha. En de ander weer tussen struiken. Esse aí passa. Dat gebeurt Pero er. se você bom Maar conuqueiro. als je een goede landbouwer Vou bent, preparar a terra. dan Je moet bereid je de sembra. grond voor en dan zaai je. Como te preparar a terra? Hoe bereid je de grond voor? Gente tá mirabo. Mensen zien je. Vou caminata. Je wandel, Vou bibar. je leven, Vou papiar. je manier van Na praten, trabalho. op het Na werk, escola. op Vou school. tá diferente. Jij bent Vou tá anders. outro. Je bent Vou tá na anders. tempo. Je bent op Vou tá tijd. carrega lá Je turora. komt niet altijd te laat. Ora nós drabo. Wanneer ze boos Vou op tá. je worden, dan word je niet agressief. Vou ter que dar rustig. Je blijft rustig. E vou tá papia. En je spreekt. E vou tá conta não. En je vertelt E vou tá ze. explica. En je legt uit. Essa é a preparação. Dat heet voorbereiding. Anto ora vou chegar para conta na evangelho. En wanneer je komt om zijn evangelie te E terra vertellen, tá clara acaba. dan is de grond al Passou klaar. na mira bobida. Want ze hebben je leven Passou na gezien. mira bo Ze hebben testemunho. je getuigenis Esse gezien. minha tá cai.
De zaad die Ito valt. na fruta. En het geeft vrucht. Amen. Amen. Dios abisa nos bai e multiplicar. God heeft ons gezegd, ga en Dios vermenigvuldig abisa je. nos hasi, lo qual ekepa nos hasi. God heeft gezegd, doe wat hij wil dat je Anto doet. elo hasi, En hij zal doen e lo qual etinco hasi. wat hij moet doen. Confia en Senhor. Vertrouw op de Heer. Hasi bom. Doe goed. Spera de baje. Verwacht van hem. Anto elo hasi tu sobra. En hij zal het allemaal voor Busca je doen. prome. Zoek als Su reino, allereerst zijn su koninkrijk justicia. en zijn Tu sobra goedheid. lo guardo en En ti. al het andere zal aan je gegeven worden. Deleitabo mes den Senhor. Verblijd je in de E Heer. elo do nabe deseo de bo En hij coração. zal je de wensen van je hart geven. Turta ilustrar. Alles Abo illustreert tinco hasi algo. dat jij iets moet Anto doen. Dios ta hasi En outro. God zal het andere Abo doen. tinco dale stap. Jij moet de stap E zetten. Dios ta hasi sobra. En God zal de Mas rest sobre doen. fé sem obra. Want Dan niet fica geloof nada. zonder te doen is niks. Bisami ko botin fé. Zeg maar dat je geloof Não te hebt. ajudar com nada. Dat helpt je met niks. Dá-me wak bo fé. Laat me het zien. Pa medio. Door Dibo middel obra não. van je geloof. Amen. Van je handelingen. Que Amen. men nós me viram igreja. Dus we moeten een gemeente zien Kuta hasi. die doet. Não igreja kuta papia. Niet een gemeente die alleen praat. Pero igreja kuta hasi. Maar een gemeente die doet. Pueblo de Dios. Volk van God. Tá bom para nós gritar digi. Het is goed dat we een beetje schreeuwen. Em Bijbel diz que para nós gritar na Senhor também. In de Bijbel staat ook geschreven dat we naar God moeten schreeuwen. Ora e hombre a subir palo. Wanneer de man de boom in ging, Ele hace algo deed hij iets para jalar atenção. om aandacht te trekken. Se você não hace nada para jalar atenção de Als je Deus, niks doet om Gods aandacht te trekken, ainda vai bota vai prosperar. die persoon naast je zal verspoeden. Bota vai me recarga fruta. Je zal hem vrucht zien dragen. Basta comer disso fruta não. Je kan zelf van hem of haar vrucht Pero abo eten, mesmo não tem nada. maar jij zelf zal niks hebben. Bartimeo. Ela grita. Hij schreeuwde. Ela diz: Jesus! Hij zei, Jezus, Eu de Davi! kind van Tenha David, misericórdia de mim! heb genade met mij. Jesus! Jezus, Jesus! Jezus. Jesus não passei vai. Jezus zal hem voorbij gaan. Jesus não vai laguer. Jezus liet hem niet gaan. Passou para nós, não tá hala atenção de Jesus. Want we trekken Jezus zijn aandacht niet. Bisa me que mais. Zeg, ik wil meer. Ainda manda compreender. Je begrijpt het nog steeds niet. Pero tá bem sim. Maar het komt wel. Tá bem sim. Het komt wel. Vamos se desejar. Je moet ernaar verlangen. Vamos se angele. Je moet het verlangen. Se não tá vale a pena morir pé, Als het niet waard is om ervoor te sterven, ainda vale a pena para nos saciar. dan heeft het ook geen nut om het te doen. Eu para bisa. Hasta se vou matar me. Zelfs als je me vermoordt. Hasta se vou matar me. Job zei, Tá pouco amo vou papi com assim. A dia weinig cristianismo vira mannen assim kunnen zoiets swak. zeggen. Tegenwoordig is christendom zo Era zwak. humano anda assim débil. De broers en zussen zijn zo zwak. Eu para bisa hasta se me Job morre. zei, zelf als ik Hasta se me doodga, morre. Hasta se me morre. zelfs als ik sterf. Tinha homem que chama Luís Palau. Er is een man die heet Wispalau. Você aí que tem no DJ? Hebben jullie van hem Um gehoord? evangelista. Een evangelist. Ela anuncia Die kondigde publicamente que aan, tem câncer. publiekelijk, dat hij Pero não estava kanker tomando heeft. triste. Maar hij was niet verdrietig. 82 anos. Hij was Santa 82 agora Luís jaar. Palau responde. Santa Kennen agora jullie? Santa agora Herinner Pero é jullie uma dat? bisa, esta sigue trapa Deus. Die man zei, ik blijf voor God werken. Então se Deus quer, En als God wilt, esta morre com câncer. dan sterf ik met kanker. Então se Deus quer, En als God wilt, Deus está sanele. geneest God hem. Mas esta sigue aquilo qual é que tem quase. Maar hij blijft doen wat hij moet doen. Hasta se me morre. Zelfs als Me ik sigue sterf, trapa Deus. blijf ik voor God werken. Se é aqui não tem motivo para morrer pé, Als não er vale geen a reden is pena om para voor não estar te cristiano. sterven, dan is er geen reden om christen te zijn. Jesus a wakbo, ela God heeft wak naar je abo. gekeken, hij heeft je gezien. Ante ela bisa tá vale a pena para En me hij morrer zei, pabo. het is het waard om voor jou te sterven. Tá vale a pena entregar minha vida para Het is het Nisoila. waard om mijn leven voor jou te Tá vale a geven. pena entregar minha vida para Lito. Het is het waard om mijn Tá leven te vale a geven pena voor para me Lito. entregar minha vida. Het is het waard om mijn leven te geven. Tá vale a pena. Het is het waard.